De spelers trekken zich weinig aan van wat er in de bestuurskamer gebeurt en kiezen voluit voor de aanval. Maar zoals zo vaker dit seizoen is het ook tegen Torhout opboksen tegen een muur van verdedigers. Kriel vindt toch eens een gaatje. Doelman David brengt redding. We zijn dan al 19 minuten ver. Torhout staat vijfde in het klassement, maar creëert bijna geen enkele kans. Deze trap van Boydes is het beste wat we in de eerste helft te zien krijgen van de West-Vlamingen. Bram Kriel is de bedrijvigste man bij Verbroedering Geel. Hij zet zich op het half uur goed door op rechts. Karamadza kan net niet bij de voorzet. Even later is het wel raak. Karamadza ziet Van de Weijer vrij staan in de 16. Die draait goed rond zijn mannetje en plaatst de bal in de verste hoek. Geel verdient 1-0 voor. De goal werkt bevrijdend voor de thuisploeg. Amper 4 minuten later Kriel tot bij Pelic. De Geelse topschutter kapt zich goed vrij en trapt alleen zoals hij dat kan onhoudbaar binnen. 2-0. Blauw-wit blijft druk zetten op de bezoekende verdediging en dat resulteert in nog een derde treffer voor de pauze. Karamadza mikt eerst nog op David, maar Kriel is goed gevolgd en zet zijn ploeg op roze. De tweede helft is een maat voor niets. Geel neemt gas terug en Torhout toont te weinig creativiteit en klasse om Schuurmans te bedreigen. De frustratie bij de bezoekers neemt toe en Van Gele mag hier van geluk spreken dat hij de wedstrijd nog kan uitspelen. Geel krijgt nog 2 kansjes om de score verder uit te diepen. Eerst trapt Pelic te zwak na een rush van Van Hees. En vlak voor tijd kopte in gevallen Hegelmeers een voorzet van Van de Weijer nog net binnen het bereik van David. Het blijft 3-0, Geel pakt 9 op 9 en schuift stilaan op in het klassement.